Dia vino ben confutang, vi osono dia na grong. Vi bengona wakondre fu wakanomo, na baka wiki sida osona he. Vi kisi pardon, na vi bunta talo vivi. Gronta pu ano ben confutang, emosono dia na grong. Abegona wakondre fu wakanomo, sotrawandeko en sotrawandeko. Dood. De dood. Wat gaat er je om als je dit hoort? De meeste van ons vinden de dood eng en willen het liefst niks ermee te maken hebben. Maar toch zijn er mensen die bewust hiervoor kiezen. In deze aflevering van Deditori praten we met de dragers. De dragers van stad en district over hun ervaringen. Hun ervaringen met de dood. Wie is een dragemang? Faye doet rong dragemang. En pe avroko disik mopo. Bewust. Op de eerste plaats, ik hield gewoon ervan. En op de tweede plaats, dat het een roeping is door God gegeven aan mij om dit te doen. Om toch vandaag de dag te behouden hier op Beersheba. Dus dat was een roeping voor mij. Had ik dat niet gedaan, hadden wij vandaag aan de dag misschien geen dragersvereniging meer op Beersheba. En ik ben trots daarop dat ik het ervan hield en ik heb het bijgehouden tot de dag van vandaag. En tot de dag van vandaag, wat ik nu wil doen, is dat ik het nu wil overdragen aan de jongeren. Want je zegt het zo, wat je hebt gekregen van ouders, oudere mensen, moet je behouden. En dat heb ik tot de dag van vandaag behouden. Vanaf die dag dat ik ben begonnen op Meursweg was mijn binnenaantredingsdag. Dus ik heb daarna heb je toch een stage, maar ja, je noemt het eigenlijk geen stage meer, want als je zo'n lange afstand hebt afgelegd, dan ben je automatisch ingewijd zonder dat een drager of de drager doet. De persoon die je zelf brengt, weet je tenminste in van AI. Ik ben hoofddrager voor Vereniging Eendracht. En met Dauroko is hij 42 jaar. Ik ben lopen vanaf mijn 10. Want voor Sting, met de in een apparnatie. Toen de EPSA, dat de bijisma voor nu een bartegen taki. Sumat dong, kan de rust, breekt de euro toch op bakana. Dan moest opos dong. En in de makpiep, want voor zich aan de plan ook zo doorkijk, huisjes, weet je toch. Dus dat zo. Maar mij met de wampje kwam, man, vooral zo van Melobauer. Dan ben ik met Ribides, maar misafri, zodra al die euro het door dat hij dragen op zijn aan de dan ben ik sluipen gewoon draaien zo. Want de osso voelen voor stem met de lange stomfoto. Dat is een membor gewoon doen zo dat mensen alles aan live. De man waka, de man long toe, go berpe. Dan mi borom, mi baka jari wat al jam met tang. Crossbay fu amoni mij ja zo. Niet eens gewoon 200 meter verwijderd. Dan mi borom, go naar berpe. Dan mi knappe luku van de mijn krepsie en zo. Dus mi ben lobeng en dan mi teken toe. Het hoeft niet zo te zijn dat je spiritueel een bagage moet hebben om dit beroep uit te oefenen. Je kan je eigen bagage hebben waarvan je het niet weet. Dat zou kunnen. Maar is net wat ik zeg. Het is sec een roeping. En op het moment dat je de feeling krijgt, het gevoel krijgt om dat werk te gaan doen, kan je doen wat je hebben wil. Je kan alle bochten maken van hier tot ginder, dat werk ga je doen. Dus je komt er niet onderuit. Ik heb bewust voor gekozen omdat ik ervan hou. Ja. En ik zo al 5 jaar. Om en bij 5 jaar. Een neef van me die zit
Dat is meneer Leonard. Die heeft me toen gevraagd als ik drager wilde worden. Zei ik hem van ja. Toen zei hij me dat ik me hier moest aanmelden bij meneer Hennep. En vanaf die is het zo. Ben ik vanaf die drager. Te lo bon sani, dat je go joining. If you no lobeng, dat je no man joining. En ik va a dragi roko, dus dat je lobeng, je go joining. Dus je hebt me presiri, je zo toe, je loba presiri, je go joining. Me begin a corona, na de brada dape, en baka dat is dan, wa foto na corona toe. Overal mi go na corona, da baka dat mi take. Nikeri o bigi district, dus Nikeri moest abonsani toe. Dus dat zo bikon dat mi kon begin sukwantu man ja zo Nikeri. Dus dan opowisani ja zo. De dragervereniging. In Suriname doen vaak wilde verhalen de ronde over begraafplaatsen en rare dingen die dragers allemaal meemaken tijdens de uitoefening van hun werk. Klopt dit? En hoe wordt er dan gehandeld? Er is toch wel wat gebeurd hier tijdens het uitvoeren van mijn job hier op de begraafplaats. En vond ik wel vreemd, want het was ook de eerste keer dat het gebeurde. Maar niet onder leiding van mij, onder leiding van meneer Bruining toen. En ik was de tweede man van hem en we moesten een lijk dragen naar achteren en plaats van die draagbaar op de grond. Dus dat was een van de iets dat ik heb ervaren in het leven hier als drager. En het is hier gebeurd op de Rooms-Katholieke begraafplaats. De jaar en dag en datum kan ik niet meer zo juist vermelden, maar het is hier gebeurd op de begraafplaats. Ja, je vieren, maar je wengt de brada, dat de brada ze even voor sansak. Want deze even wengt je dat want ze no boom. Dat even nou een zingen we zingen. Of we change het systeem. Die ze kan vissen dat ik heb. Da, we takken ook toe. Da, je hoor. Afreden dat no dami. Afreden dat no dami. Zesrefi, lobe vallen. If you tak iwan sani de dape, atranga de sabida ye kikak go bakatoro. Want de sanda te miti. De sanda de isabido. Alekteo cara woroko ditak ya aje se woroko dislektiara. Want no nyamofo. Tiga ondra woroko. Yo fira. Dus dat al de sani ba. Want die onderschata woroko tak chilekti woroko dis wordt ik een charwe even snel. Dan maak ik nog een fout. Na moro bije op die woroko dat. Aloto de kanta pisco. Abiji mora want sang de moro biji. Ik zei denk dat je chare gewoon. Dus de woroko dat die umidaya. Er gebeuren vreselijk veel rare dingen. Maar dat ga je nooit prijsgeven aan de buitenwereld. Je neemt het mee, je gaat thuis en je gaat met jouw vrouw onderhandelen hierover. En tot daaraan toe. Voor de reis geef ik niemand prijs wat ik meegemaakt heb of wat dan ook. Want je hebt een eed afgelegd. Horen, zien en zwijgen. Met Boertof Sani. Waar ik zelf geen aflegger was. Ik ga doen tof voor ook. Tof. Ik wil niet meer over praten, want mijn eigen neef ben in heilig hier begraven. Die handgranaat van waterleider. Toen was ik nog geen aflegger. Maar er waren toen weinig mensen. En toen ik kom naar mijn comité-geval, een van die afleggers die kwam bij me. Bertus, ben je in staat te helpen? En ik zei, ik ben in staat te helpen. Hij zei nog aan de politiecommandant van toen die op standerij was. Dat was meneer Manster. Laat deze man doorlopen, hij gaat me helpen. En toen ik binnenkwam, het was verschrikkelijk. Het was echt niet mooi, maar ik heb toch de moed gehouden. Maar zo'n ding is toch gevaarlijk. Want daar komt er scoren. Dat raad al het takje. Je put er allemaal de man te kan gewoon zijn weer doen voor de man die bezig. Je danst maar die kaart den kon je no, kon ik kaberen.
Als ze de man dus naar wonderen in de plaats, begrijp je? Dus de bezig zijn dat altijd en alle die. Dus het gaat wel, we mogen niet klagen voor, maar het gaat. Wel voor bang, nooit van mijn leven. Want dat we oproepen in je kiezen. Allemaal op de tak te de jopo. De 5 konja. Als je die bereden, 2 konja ook toe. Basie, senju kom. Dan ga je een collega die ook toe. Begrijp je, maar nooit meer vrede. Want dit is maar die vrede. En mij moet vrede, je vrede. Want je kan doen ook niet. Maar dit is maar dat de rust toe precies op de jat die nog. Dus je naar vrede, ik kan zien dat bij het bord, we gaan gewoon in zien. Want ja, boven ook niet, want die zegt, maar die doe je kwaad nooit altijd door de bezig en dan ga je altijd begrijpen. Dus dat, ik kies van steun voor als schepper. Vrede, next no de vrede na ina de des Uroko. Next no de vrede na visie nog in het taal. Next, op het moment dat je kiest om daar te gaan, moet je alles verwachten. Hoe bereidt een drager zich voor op zijn werk? Welke handelingen pleegt hij voordat hij onder de draagbaar gaat? Nadat ik geleverd heb, wordt het lijk opgebaard in de grote aula. En dan komt de predikant. Ik weet niet hoe laat, maar dan gaat hij zijn dienst houden. Na de dienst gaan de dragers overnemen. Tudoro, Afonso, wat moet traditie zou we doen? Voordat we uit dat we weer vertrek. Toen kom baga, en dan zijn baga. Nou, alles aan zit Ik bereid me vanaf thuis. Want ik weet van dat er Beri is en ik weet dat ik genoeg mannen moet hebben om het werk te doen. Ik kom, ik koppel met de dames of met de directeur van kantoor of ze bellen me van meneer Plein. U hebt Beri vandaag, het gaat om 1 of 2, dan weet ik precies wat ik doe. Om eerlijk te zijn, ik ben een eenvoudig persoon. Ik heb nooit zitten nadenken of nooit gaan zitten kijken wat ik eerst moet doen voordat ik moet werken. Ik zeg alleen maar één ding. Wanneer de tijd zover is, ik heb ervoor gekozen, wanneer de tijd zover is, moet ik mijn werk gaan doen en ik moet het goed doen. Punt. Zoals vandaag heb ik afmeldingen van die dragers, bijna 4 dragers. En ik weet niet straks hoe ik dat doe, maar ik heb toch een paar dragers gevraagd om bij te helpen op de begraafplaats. Dus dat doe ik wel sowieso. Dus ik doe de stad de kom. Te was maar altijd mijn telefoon de jaf me naar me zien, want net is mijn bel me put de enzovoort. Dus dan ben ik wat heb ik met dat la enzovoort. Men gaat dat we gaan komen. Dan ben ik ook alles aan bepaalde aan actie enzovoort. Dat deed ik kon ja. Teken dat ik poten. Ja. Toen poten ja, dan ben ik voorwaardig voor ze. Dus ik was maar naar een skoti met kote van musker. Ik zat te komen naar bij kort barba. Bijvoorbeeld maak je barba met skering enzovoort. Even weer muskoti met kote moest zetten mooi alles aan. Doe alles aan. Maar luku kutaki, want me deri astuka. En even kutaka as mij dede. Dan kan daar bij een poepen. Dan is dat permis druk voor poeten naar laatste chipjes poepen. Zijn niet stuk af en zijn dat. Ja, want de koppenschaar, professor, chirurg. Ja, dus zo'n collega zijn dat. Wij hier op Bersaba hebben nooit geoefend om dragers. We hebben nooit geoefend. Het is alleen wanneer iemand heen gaat, dan weten wij als dragersvereniging hier op Bersaba dat we abiwan dede zo aan de Beri. En dan moeten we opstellen, nou een presie bijvoorbeeld. Dan stellen we daar op. We worden eerst door de familie benaderd. En dat die door of Beri, dan zijn we daar op de persoon grafwas te dragen. En we gaan eerst bij de linkervoet stappen, zodat iedereen weet dat de linkervoet als eerst begint en dan volgt die andere voet. Dat van hieruit, ik heb de voorwerk, dan heb ik een kassie. Dat ik me op de orkest kan de solis uit delen uit hem. Dan kom, terwijl die naar lief kom, dan we pura kassie pot de baka, dan we roken baka. Dan we roken baka mooi la sani, want we skeer, want if skeer dat de kotaki, tide, dat de dan kotaki, uit delen naar kassie. Zie pura we skeer baka, want dat bij kom baka. Zo is dat pek me po. Ja, hij kon lek maka. En je kan kerst de na zo'n fasie. Dus altijd dan. Skeren baka zetten mooi enzovoort. En midden dat hem kesten mooi alles aan in dat. Ik kan go bossen in ons meer met die.
Ja, no smell nothing. Mas smell once and one day, we de nooit meer. Geen aarde rituelen. We ben getreden om mijn taak te doen. Weet je wel? En dat is belangrijk. En zeg, kijk, voordat je gaat, laten we iets gebruiken. Dat treden wij naar binnen toe. Oké, en dat heb ik gedaan. Met mijn beste vriend, maar die man is er niet meer. Die man is er wel, maar we zien die man niet meer hier. Eerst zo doen, dan ben ik getreden. Af en toe kan je wel een jobje pakken, weet je wel. Je weet, het werk, weet je, wat je hier doet, is niet makkelijk, hè. Maar goed, hij is netjes naar huis gegaan en tot nu toe. Sami kies voelen, Sami kies voelen en biji wan die gwen naar mijn versie sang leer me. Den je want to opdragen. Temi ogo bijan oroko. In bijin takanga bijin ma lok toe. Gwen gebed. Daarom alle den toeverenigingen die zie, de ma op dem chin camera. Pe a hoofddrager, te auroko defu godu. De hoofddrager, zodat je def door de hoofddrager. Ineens zou je jouw takanga de man, maar ineens zie je nog moro. Ama ik wil een gebed voor dekken alle den dragers die erin baga. Voor taga tapa oroko, alles aan moet waka netjes. Ja, dus ama aben systeem. En ook toe, ja, deze oroko dat tapu skoru. Je kan lekker uit ook toe. Ja, zo une dansen in begraafplaats. Uno sabeng. Yoshi Auroko, ook Mopodja. Ook aan bepaalde posten. Tagba, ook Wena Berpe. Dat dorofes a Berpe. If anowang ko ete, a hoofddrager, a masabi zeipsa. Daarmee doen tori. Daarmee begeleiding met Quincy. En op het moment die adoro apport, dat je ook iets van snelheid drapen. Lik awan long. Dus we zijn poku e play at strati ete. Manier en exmoro. Go dat ook. En une dansen in een begraafplaats. Nee, dat dan wat aan doen nee. De drageman die is eigenlijk de persoon die op het laatste moment de dierbare of de overledene naar zijn of haar laatste rustplaats brengt. En op het moment dat de drageman overgenomen heeft van de dominee, wanneer hij klaar is met zijn gebed en zo, dan gaat de dragers gaan de dragers overnemen. En als ze hebben overgenomen, komen ze met een lied naar binnen en ze gaan aankondigen aan de nabestaanden zeggen van, dat ze dus dan afscheid mogen nemen. En indien ze klaar zijn met het afscheid nemen, dan gaan de dragers helemaal overnemen met hun zang. Daarna gaan ze de overledene begeleiden vanuit de aula naar de graf, of naar het graf. En daar aangekomen is ook het laatste moment aangebroken waar de drageman ook een groet zullen brengen aan de overledene. En als ze dat gedaan hebben, dan neemt de dominee weer over en de nabestaanden die staan daar om hun laatste handelingen te plegen daar zo. Dus that's it. Dia vino ben confutang, vi osono dia na krong. Vi ben bona wan kondre fu wakanomo, na baka wiki sida osona he. Vi kisi pardon, na vi bunta talo vivi. Gronta pu ano ben confutang, emosono dia na grong. Abegona wan kondre fu wakanomo, so trawande go en so